Dames en heren, onthutsend nieuws uit de wereld van de dames en heren. Want uit onderzoek blijkt dat vrouwen tijdens een operatie meer kansen hebben op een slechte afloop als ze geopereerd worden door een man dan wanneer ze geopereerd zouden worden door een vrouw. Nou, waarom dat zo is, is niet helemaal duidelijk, maar het roept wel de vraag op: hoe vrouwvriendelijk is de gezondheidszorg en hoe vrouwvriendelijk is de wereld in het algemeen? Daarover praat ik vandaag op Internationale Vrouwendag met... althans, dat was de bedoeling. Ik weet niet waar ze... Ah, daar is ze. Dames en heren, avondshow-eindredacteur en vrouw Janine Abbring. Ja. Waarom ben je te laat? Ik vond een enorme rij bij de dames WG, sorry. Oh, ja. Ik ben er. Dat valt me trouwens in theaters ook altijd op. Hoe komt dat eigenlijk? Nou, het is grappig dat je dat vraagt. Ik wilde dat eigenlijk straks pas aankaarten. Ja. Maar laten we dat dan meteen maar doen. Dat okay. is een rechtstreeks gevolg van... Kijk, ik heb even een plaatje gemaakt. Oh, ja. Het feit dat in de meeste gebouwen... de wc-ruimtes voor mannen en vrouwen even groot zijn. Hier. Ja. Heren-wc, dames-wc. Ja. Maar in de dames-wc heb je alleen hokjes. En de heren die hebben ook een rijtje urinoirs. Dus die hebben op hetzelfde oppervlakte meer wc's. Oh, ik zie het. Wacht even, zat er nou iemand op die wc? Wat? Ja. Ja, dat is Tex. Ja, die zat daar toevallig toen ik dit plaatje maakte. Het moet wel kloppen, vind ik. Ja. Ja, het is wel zijn plekje inderdaad, ja. Toch? Ja, oké. Okay. Nou, kijk. Ja. En urinoirs, dat gaat veel sneller, want die broek hoeft niet uit. Ja, daar kwam ik ook op een gegeven moment achter, ja. Kijk. Dat hoeft niet, nee. Ja. Vrouwen moeten hokje in, deur op slot, bril schoonmaken, broek naar beneden, zitten, plassen, doortrekken, soms tampon verwisselen, hygiënisch zakje, gedoe, broek omhoog, deur van het slot, deur uit, deur dicht, handen wassen, weg. Hmm. En bij jullie is het makkelijker, weet je, je hangt hem eruit, pissen, klaar, weg. Nou, nee, wacht, je, nee. Ja, nee. Je vergeet handen wassen. Ja, net als jullie dus. Oké, maar wat is je punt? Mijn punt is... Ja. De wereld is ontworpen door mannen... Ja. En is ook ingericht op mannen. Omdat jij wat langer in de rij staat voor de wc? Nee. Het is veel groter. Kijk, als... ander voorbeeld. Ja. Als vrouwen met hun auto tegen een boom knallen... hebben ze een grotere kans om gewond te raken dan mannen... ook al dragen ze allebei een gordel. Oh, dat jullie van die kleine autootjes rijden? Nee. Ook in dezelfde auto hebben vrouwen 47% meer kans op verwondingen bij een ongeluk. Hé, hoe kan dat? Nou, door de crash test dummies die ze gebruiken. Hier, kijk maar. Deze dummy die komt eigenlijk uit de Verenigde Staten, uit Noord-Amerika. Die is eigenlijk al uit de jaren 70 ontwikkeld. En hij is eigenlijk een gemiddelde man, zoals het toen in de jaren 70 de populatie in de Verenigde Staten was. Desondanks wordt deze natuurlijk overal gebruikt. Ja, zie, auto's die worden alleen getest op veiligheid voor mannen uit de jaren 70. Nou, dat is fijn, want ik kom uit de jaren 70. Dus dat is wel handig. Maar heel veel vrouwen niet. En wij zijn totaal anders gebouwd dan mannen. Maar waarom testen ze dan niet met vrouwenpoppen? Nou, dat doen ze wel. Ja. Sinds dit jaar. Maar, echt waar is dit? Alleen in de fucking bijrijdersstoel. Holy shit. Is dat echt waar? Ja, echt waar. Wat? Mannen zijn overal de norm, met alles. Spraakherkenning op de telefoon. Ja. Kijk, spraakherkenning werkt beter bij mannen dan bij vrouwen. En dat is omdat het is getest op de stemmen van de makers, ergo mannen. De spraakherkenning op YouTube bijvoorbeeld, voor ondertiteling en zo... die is onderzocht en die had vooral problemen met vrouwen... en met de mensen uit Schotland. Waarom Schotland? Wat? Ja, omdat de mannen daar ook rokjes dragen, weet ik veel. Ja, oké. Okay, nee. Maar dan moeten techbedrijven dus gewoon meer vrouwen aannemen. Ja, maar dat kan niet. Nee, dat kan niet, nee. Waarom kan dat niet? Omdat techbedrijven software gebruiken om personeel te selecteren. Ja. En die software benadeelt vrouwen. Bij Amazon bijvoorbeeld. The glitch, sources told Reuters, stemmed from the fact that Amazon's computer models were trained by observing patterns in resumes of job candidates over a 10-year period, largely from men, in effect teaching themselves that male candidates were preferable. Ja, 50, hè? Ja. Het kan aan mij liggen, maar volgens mij gebruik jij die software ook voor je redactie. Nee, dag. Nee, wacht. Nee. Ho, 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 ho.
Dat klopt niet. Jij werkt toch ook bij ons? Ja. Ja. Maar ik heb destijds gesolliciteerd onder de naam Henk Voetbalbier. Oh ja. Dat is waar. Dat was een goede brief. Dat was een mooie brief van Henk. Een mooie gast is dat. Ja. Nog een voorbeeld. Ja. Temperatuur op de werkvloer. Ja, temperatuur op de werkvloer. Valt het jou niet op dat alle vrouwelijke collega's in de winter hier binnen met vestjes, sjaaltjes, mutsen rondlopen? Ja, dat vind ik altijd wel een beetje knus. Hè, toch? Het is wel als Sky Radio die de kerstmuziek weer aanzet in oktober, toch? Oh, de dames hebben hun vestjes weer aan. Oh. Dat is dus omdat vrouwen het aantoonbaar sneller koud hebben dan mannen. We zitten gewoon anders in elkaar. Wist je dat de temperatuur in veel kantoren al 50 jaar gebaseerd is op mannen? Dat is wel goed nu met die gasprijzen, ja. Toch? En ik snap wel dat ze niet veranderen. Hmm. Want vrouwen, koude vrouwen, betekent harde tepels. Hier moet je kijken, mijn tepels die komen bijna door het truitje heen. Het scheurt als een malle. Oké, okay, leuk. Ja, ja. Ja. Ja, ik zit vanavond hier met vaseline op de bank. Oké. Okay. Ja. Leuk. Ja. En, applaus voor je tepels. Ja. Weet jij? Nou. Wat de symptomen zijn van een hartaanval? Hoezo? Voel je niet lekker? Wat gaat het? Nee, gewoon een vraag. Simpele vraag, Arjen. Weet jij de symptomen van een hartaanval? Drukkend gevoel op de borst is dat je linkerarm valt uit. Dat je dit nog... Kun je dit nog? Ja. Je kan dit nog. Ja. Ook als ik een hartaanval krijg, kan ik dit nog steeds. Want vrouwen hebben heel andere symptomen bij een hartaanval. Hè? Welke dan? Oh, kut. Ook, wacht even, dat moet ik even opzoeken. Want dit heb ik ook net pas gisteren gegoogeld. Oké, okay, ja. Siri, wat zijn de symptomen van een hartaanval bij een vrouw? Ik maak een route naar Berlijn, Hauptbahnhof. Ja. Via Namibia. Eén moment. Ja. Jij het anders. Ja, jij het even met je mannenstem. Ik doe het wel. Klonk je weer te schots? Oké. Hey Siri. Hey man, wat is er? Oude dibbes. Hey, not much. Gewoon een beetje showtje presenteren. Hey, luister. Wat zijn de symptomen van een hartaanval bij een vrouw? Pijn in bovenbuik, kaak, rug, kortademigheid, extreme moeheid. Hey, bij een hartaanval? Ja, bij een vrouw dus. Dat wist ik helemaal niet, joh. Nee, niemand weet dit. En omdat die symptomen anders zijn, worden hart- en vaatziekten bij vrouwen dus minder snel herkend. En daarom sterven vrouwen vaker aan hart- en vaatziekten dan mannen. Wat? Ik val echt van mijn stoel, joh. Nou, dit... Daarover gesproken. Ja. Heb jij gezien wat er gebeurde toen ik hier aanschoof, toen ik zo kan binnenrennen? Ja, je was te laat. Ja? Nee. Nee. Wel. Wacht. Nee. Wacht. Kunnen we dat even terugzien? Ja. Kijk, hier kom ik aan. Bek af van het haasten vanwege die rij voor de wc's. Ik ga zitten op een stoel die voor een lange man is ingesteld. Oh. Dus die moet ik naar boven bijstellen. Ja, oké. Okay. Nou, je moet even je stoel bijstellen. Dat heb ik ook wel eens als ik ergens ga zitten, toch? Ja. En de rest is je ook niet opgevallen? Nee. Nee? Wat nou, dan? Kijken we even verder. Ja. Hier verga ik van de pijn in mijn rug. Vorige week auto-ongeluk gehad, die gordel zat te hoog. Hier merk ik dat het pokkenkoud is in de studio. Dus ik pak even een thermische deken. Een beetje op te warmen. Zo, ertessoep, scheutje Berenburg erin. Wat? Dan, let op. Krijg ik een hartaanval. Hè? Merk jij helemaal niet? Ik heb het helemaal niet gezien, joh. Nee. Hier ben ik mezelf aan het reanimeren. Wat? Ben ik heel handig in geworden. En als dat gelukt is, ben ik eindelijk klaar voor het gesprek. Conclusie. It's a fucking man's world. En ik ga weg, want ik moet nog plassen nog steeds. Oké, okay, dankjewel, Janine Abbing. Dames en heren. Vond je dit een leuke video? Bij NPO Start kun je meer afleveringen zien. En wist je trouwens dat het YouTube-gebouw vlak naast het NPO Start-gebouw staat? Wedden dat ik er eerder ben dan jij? Wedstrijdje NPO Start!